Sa weer die iets. En sa shot Friesland er op het heden uit op het platteland. Een grut pad van de Friese boeren is namelijk kleer voor de komende 1 aprilgrap. Dat is de superheffing, het molkquotum. Dat wordt al je volsmieten. Kei, meer kei. Er zijn geen beheiningen meer, zal ik het. De boer kan melken. Maar de boer had nog één zwerigheid. Precies. Want de koe die smiet net alleen meer melk op, maar ik meer stront. We moeten wel eens eerst wat skiernis dwaan, maar dat er wat verdwijnt, eerder eerst wat vulkaan. Dit is de socialistische Grenzer herenboer Sikko Mansholt. Na de oorlog rille gauw minister van Landbouw die naar Canada vlieg om eten te krijgen voor het volk. Mansholt, hij was in 1958 Europees commissaris van Landbouw. Dat verklaar ik. De start van het Europese beleid zit bij hem, bij de landbouw. Hij betocht doe dat boeren met zijskei verliezen tijd winnen. Sterker. Het probleem is dus bij jouw bedrijf, als ik goed begrepen heb, dat jij met over de ogenblikke 40 koeien toch eigenlijk nauwelijks uitkomt. Hè? Ja. Met een bedrijfswinst van ongeveer 14.000 gulden. En dat is voor een bedrijf met 40 stuks is dat beslist te laat. Ik ben beneden nog. Ja. En heb je nog een idee wat er zit? Nou, de voerkosten zijn zo'n 40.000. 40.000 per jaar? Ja, voor varkens en kunstmest en... Nou, laten we dan eens voor de varkens een 10.000 hebben? Ja, varkens 10.000 en dus kunstmest van 8.000 blijft er 32.000 over voor de koeien. Voor 40 koeien? Ja. Dan zie je 800 gulden per koe aan krachtvoer. Dus dat wil eigenlijk zeggen dat dus het hele overschot, maar met inbegrip van je arbeidsloon, kom je op 14.000 gulden. Ja. Dat is veel te laag. Dat is veel te laag. Als je nou eens aanneemt, wat u vraagt nou over wat zo'n bedrijf eigenlijk zou moeten zijn, een modern bedrijf zoals wij dat zien in onze plannen, die zou dus ook hier in de Friese verhouding, laten we zeggen, 60 stuks vee moeten hebben. En dan niet in deze stal meer, dat kan niet meer. Nee. Het is veel te werkzaam. Dat betekent dus een nieuwe stal. En voor het verdere Friese verhaal moet je bij P. Miedema wezen. De oud-boer tussen Heeg en Aardige, wie het iets vastzetter van de christelijke boeren, de CBTP. We beginnen, zat je altijd met boeren beginnen. We beginnen met Borkjen. Hé, je nou wat? Hinders? Hier zitten 4 boksen en er zitten nog 2 hinders in op het moment. Oké. Sure. Oké. Hoeveel kei je vroeger? Wij zijn begonnen met 25 kei. En letter uitbouwt dat? Toen zou dat een 30 worden. Toen vroeg de boerman, hoeveel wil je op de duur melken? Een 30 zou er? Ik zei, ja, tenminste. Nou, toen is het letter groeit naar 60, 70. En ik heb maximaal op die plaats heb ik de 25 kei mogen. Doet je 28 hier bij het begin? Heel ooit dacht van 25? Ik zie altijd wel een beetje het ideaal, ik wil wel naar de 100 groeien. Ja, hè? Ja, het ideaal, ik wil wat. Maar dat zie ik in die tijd vanzelf. Ja. Van je moest een grotere productie Ja, hebben. je moest wat meer doen. Ja. Dat liep mij altijd wel het ideaalbeeld aan. Ja. Mans had weer wel een van mijn grote voorman, dat werd ik wel heel zeggen in zijn beleid. Ik snap net dat je Mansholt mooi vond. Ik bedoel dat we een socialistische herenboer het Greens. Ja, maar toch had hij maar goede ideeën. Ja? Ik socialist heb soms goede ideeën. Ja. Ik heb er altijd erom in staan. Ja, hè? Ja. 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 Maar hij zei dus geen boeren die nou, krijg erom komen, zeg maar zeggen, en die 40, 50 kei. Ik ben je moet meer, het werkjes. Wat zei je eigenlijk? Nou, het werk je meer ondernemer werden. Nou ja, dat wie eigenlijk zien. En de heer Glening. Nou, dat wie net overal zei. Een soort Europese boeren kwamen in geweer in het verzet. Maar dat kon net oors nevens Miedema. Je zegt dat de techniek stappen vooruit sprong. En dan moet je in mei gaan willen. Ja. En als je dat net doet, dan raad je op een duur op achterstand. Ja. Dat kon niet zo niks in. Dan winnen we nog volle meerwaarde, want dat is wel een punt. Ja. En dat zijn mensen altijd die een Europees ontwikkelde gedachte.
En die hier Oerwesten zien en die hier dat jongen. En die denken, ja, maar die kan maar in Nederland net uit. Dus jongens, Nederland, let op. Ik weet nog dat wij een keer met de afdeling in Jouren staan. Er kwam mensen op beziet. En die boer hield ik wat kratjes, hield wat klein tussen de dik. En hij zei, boer, je moet misschien nog even verplaatsen kennen. Een mooi groot nieuw bedrijf, groeien en dan modern ondernemen. Je moet ondernemer worden. Oh, dat voelt net helemaal goed in Jouren toen, herinner ik me nog wel. Ja. Dat moesten ze aan wennen. Ja, dat moesten ze goed aan wennen. Toen blikte dat het ondernemen wel koer, hè, want Europa heel alles binnen. En toen kwamen al die koolhuizen vol boerenboeten te staan. Ja, en toen hier niet meer in de gaten dit kerst aan net. Nou, dat kon je gewoon veel dat staan te horen. Gewoon, en toen kwam het quotum, de superheffing. Toen kwam de superheffing, ja. Mansholt, Europa, ze garanderen alle boeren aanzet van elke drip melken. Maar dat kon ze net kwijt. Kwolhoezen smoor vol melk en boter. Zoals wat erin geraden, maar dat is zo mooi bij verschillende van dubbel zit je gewoon naar Rusland. En zo slecht, daar gewoon nog wint Magnums. Nou, dat ziet er wel een mooi verhaal over af in. Superheffing. Ja. Ja. Is dat nou mij maken dat het insteld was? Nou ja, 88? toen wie ik 11 toren weer. En ik weet wel dat mijn hart de aardige boom verrottelen. Ja. Ja. Doe vond het niks, hè? Nee. Minder net went. Klaas Oevering die wennen dicht bij Mierdema in Etsekeer. Hij en alle oorboeren daar die beziekje wat op oude wijze te borken, zodat benammen de grijdevoegels wat meer rond te houden. Hij is voorzitter van de Skriezekriete Etsekeer. Ze is maar een boer die de natuur en landschap leef had. Maar diezelfde natuur die besodemietert hem nou. Nee, je shirt daar reden. Ja. En dit is dan maar licht te skiën eigenlijk. Wat is niet skiën nou ongeveer? Nou, we moesten het op voor de taxatie. En ik zo lang heb ik me voor 50% op jongen. Dat is mijn eigen interpretatie. Ja. Ik ben benieuwd wat de taxateur ervan maakt. Ja. En dan we krijgen een taxatie voor de gehoorskiën. En dat is voor mij een groot vraagteken. Ja. En voor mij kan je eindeloos discussiëren van wat is van de moeder en wat is van de gewoonwist en wat is nog daadwerkelijk de skiën. Ja. Maar hoe vaak had je het net meer dan vorig jaar? Nou, de laatste was niet meer in het water, net in het water, maar in de molder van de moeder kan ik wel zeggen. Ja. En de eerste 2 krijg ik het. Nou, hij zat nou, dit. Misschien de tweede snee, had het wel een beetje op peil is, had de moederpleeg me nou stoppen. Ja. Maar hij je dat was vaker bij zo'n natuurramp dan? Nee, ik net. En mijn mem is 82 en die heb ik naar vrije, maar op deze schaal, hier zou ik dan nooit mooi maken. Nee. In de drie met de plan wel af. Want je hebt nog horenkosten, dus aan investeringen kom je. Ik wat plannen om te investeren in Ark, maar je bewaart je geld voor ongeveer van vreden en haast bij gas hier. Ja. Nou, hier zie je die. Voorzichtig, dat is ik Sjoerd Galema, boer te Hartwerd. Ik nog commissaris bij de Friesland Campina uit Melkfabriek. Hoeveel kan jij hem? Wij melken er een 80 geven. Ja. Nou, wat jong vee. Ja, nou wat jong vee. Ja. Hoeveel bunder? Een goeie 100. Okay, ja. Ja. Dat kan in april wat meer worden, hè? Wat meer kan je worden. Ja, wij hebben Flint hier hebben nogal in loon uitbreiden, dus in die zin moet er ook wat meer kei komen. Ja. Maar op die overplaats waren een soort keimogen, die binnen nou net meer, dus per saldo komen er net meer. Nee. Maar de superheffing is er ook. Ja. Ja, dus een melkpatroon, dat is... Ja, nee, zo werkt het net. Oh. Nee. We willen, ja, hoe zou je dat, in balans met de hoeveelheid groen waar we een beetje groeien. Dus organische groei, om zo maar te zeggen. Met ik passie in gebouwen en mijn arbeidsbezetting. Dus het is een totaalplaatsje best naar streeft. Ja. Ik zeg wel eens van, mijn paken hier, die komen 15k, ik kon er een heel lang komen. Mijn huid hier de 50 en wij hebben 100. En samen is het een beetje zien. Ik ben bang dat er heel harde lessen zullen komen, dat we ergens vastlopen, werkelijk vastlopen. En dat het dan wel zal moeten als het dan niet te laat is. Ik ben wel eens wat moedeloos als ik zie dus hoe deze opgejaagde productiemaatschappij maar doorholt en er praktisch nergens een rem wordt aangezet. Sassoer Mansholt letterlijk aan dat garage net wel goed werken. En zo kwam de superheffing. Je mocht nevens je quote melken, oors moest je strafheffing betalen. Maar dat hele systeem dat verdient nog weer.
op 1 april voor heel Europa. Europees parlementariër Jan Heitema van de Liberalen, specialiseerd in de landbouw, had met zijn heidisborkerij in Maxi. Ik moet het eerst nemen. Ja. Dus dat is dan eerst een dikke hap. En dan moeten we maar eens zien. Dan gestaag, hè. Dus dan zul je... Nou zit het helemaal mooi in balans, het bedrijf. Ja. Qua land, qua hoe ik hier mest uit te voeren, qua stal. En jong verplak, maar dan zullen we steeds met de 4 spanvakken bij een keer. En dan kom je daar tot het eind. Nou ja. En dan kunnen we weer 50 kei bij ongeveer. Binnen hoeveel jaar was dit nou helemaal hard? Nou, ik denk dat dat wel aardig snel kan. Dus ik zit nu 6 weer in maatschap. En de komende periode ben we wel echt met de boekhouder bezig om te zien wat de mogelijkheden binnen om het op korte termijn en dan binnen een periode goed te nemen. Ja. Nou, maar dan zit er niet meer een boer in het Europees Parlement. Nee, maar dan zit ik daar nog wel. Maar dan... Dus ik zal wel in het parlement zitten. Ik zit dat tot eind 2000 zit ik daar. De landbouw in Nederland en Friesland is wel groot worden terug de interne markt van Europa. Nou, dat we in binnen. En als je een interne markt hebt in Europa hebt, dan moet je daar ook een beleid voor hebben. Wat ik wil denken is dat die druk op inkomenssteun die de boeren krijgen, ja, die is wel groot. En het dienst van de boeren, maar ook de burgers die wel graag een verantwoording hebben van waarom er geld in gaat. Dus dan zie je dat we hebben een hectarepremie, maar dan tegelijk moeten we ook vergroening van en andere dingen. Dus het Europese melkquotum wordt tot nota nog steeds net helemaal vol mogelijk. Dus er zijn gewoon landen bij die net zo vier binnen als wij. En die gunnen het wat dat nog iets, us net dat wij het wel kennen. Ja, dat is natuurlijk niet speciaal. Ja, want wij betalen gewoon te volle van, we krijgen al strafheffing, dus oude niet. Nee, dus dat zou ik al wat. Hè. We hebben 140 miljoen superheffing betalen wij. Dus op een of andere manier kun je, zelfs mooi dat, kunnen we dan nog rondkomen. Of kunnen we dan nog morgen, ja. Een oorloed had de voorzitter van de Dutch Dairyman Board, Sita van Kijnpema. Wist je hier binnen? Ja. Ja? Ja. Net met die oude stelpstieten, met die zaadbrand. En toen is het weer opnieuw opgebouwd. Nou, ik weet toen eerst zien. Dat was toen een van de eerste lichtblokstallen in Friesland. Machtig gebied hier, hè? Ja. Ja, heel dicht bij Akkerum, maar aan de andere kant ik weer 4 ouders, ik maar zeggen. Ja. Dat is de natuur die volop leeft. Dat is, Ja, wij fietsen dan naar Akkerum naar Squallen. Toen gingen we eerst met de pont door. Maar eigenlijk inderdaad, als het thuis wist eigenlijk van de wereld afsluiten. Ja. Want iedereen die bij ons komen wil uit Akkerum, die moest eerst door de pont. Ja. Nu vreeg je een boer altijd, in de vreeg dus ik, hoeveel steks veeg je hier vroeger? Ik denk dat dus hij een 60 kei hier. 60 kei? Op lijst, ja. En dat wie in? Nou ja, even zien wanneer is dus hij het ophouden. Ik denk dat die ophouden is een beetje in, 94 of zo. Ja. Maar doet er begon? Hier 20? Ik denk het wel, ja. Toen hadden we inderdaad gewoon een Friese stal gewoon steld. Ja. En er zit een 20-tal in. Zien Paken, dat wie wel een grutboer. Want daar hebben we nog oude documenten van gevonden. En die hier toen al een 50 kei. Dat wie toen voor die tijd wie dat heel grut. Dat wie heel grut, ja. Ze betalen alles goed, dus dan melk je wel trouw. Als het gegarandeerd hege prijs is, dan melkt iedereen trouw. Wie een boer dan gewoon aan? Nee, dat denk ik net. Ik zit er weer een hele hoorde tijd. Wie na de Tweede Wereldoorlog meestal geen honger. Dus er moest eten komen. En van die tijd, wie dat toen het beleid en het heel goed werken. Ja. Is toen een heel soort eten komen. Ja, maar dan praten we over het begin 70 jaren. Dat nog steeds zijn waren. En het blijkt in de 80 jaren dat er dan in een pakhoezen vol van die boetel is. Ja, dat was even een lietse foutje in het tanken toen, denk ik. Dat als je een hele goede prijs betaalt, gegarandeerd zonder grenzen te stellen aan het volume, dan kan er dus ook vis te volle komen. Of dan komt er vis te vol. Dat er toen kwam is, dat is wel logisch. Dat we in die tijd logisch dat er een quotum kwam. Er waren Europese subsidies. Uw melkprijs wie kunstmeter hoger dan in de rest van de wereld. Dus het kon net voort. Dus kwam er een quotum. Nou is krekken we om. De wereld schreeuwt om zo'n eten. En wij kunnen dat hier heel goed produceren. Beter dan in heel veel andere landen. In heel veel landen überhaupt de landbouwgroen om hun eigen volk te voeden. En wij vinden het geweldig mooi dat wij eigenlijk vanuit het verliezen al van die hele mooie exportposities in Azië bijvoorbeeld. Maar ook in Afrika, om zeg maar, uw waardevolle producten dergelijke verkopen te kennen. Om je hem hier met de superheffing wilt zien en eerder aan werken? Nou, de laatste 10 jaar is een soort, maar de laatste jaren wie de logica van de superheffing eigenlijk voort. Want alle subsidies op melk zijn voort, die binnen net meer. En iets wat net subsidieerd wordt en wat wel vraag naar is natuurlijk heel onlogisch om dat
om dat in een kwotum vast te houden. Dus het kwotum hier wil jij er ook in. Ja. Nou, dat klopt. Gewoon ik kon amper wachten. We zijn bij de broren Winia van Eerstrum bij Dokkum. Hoeveel kan je nou stingen? 360. 360. En dat met hoeveel worden? Ja, over een jaar dan zit er 430, 440 in. Ja, met Kom erbij. we hebben van 500 aan jongveewol erbij, dus dat zal wel net helemaal worden. Maar, Wat ken dat? Hebben we er genoeg groen voor? nou, Ja. wij kennen mij de groen die wij hebben en wat wij dus binnen die redelijke hoeveelheid die we nog afzetten, maar erin nog toezien. Ja, maar ik bedoel, die dingen die schieten de hele dag terug. Dat mag de kerk om die strand heen. We hebben een groot akkerbouwgebied hier achter aan de kust. Hè? Ja. En die man die had ik behoefte aan jaren. En die had ik steeds met minder kunstmest. Die benutten hun rond ik meer. Maar ga je met uitrekenen? Ja, wij moeten ongeveer 4000 kuub strand voortzetten. Oké. Dus Ja. En, nou ja, dat is voor 2 hele grote akkerbouwers. ja. En hoeveel bundelen Groenheim zelf? Wij hadden 180. 180. Volgende verhaal. Malke had even 40 cent in West, donderd 0 naar beneden. Stel je voor het wordt weer 20 cent. Ja, nou dan maar wij hebben geen heel goed Jan. Nee, maar je haalt een heel soort heel Dan zal een productiezakje per ko. Ja. En dan gaat er wat minder duur voering. Ja, maar dat mag ik gewoon incalculeren. Maar net, je kan van tevoren toch alles net weten. En als het gemiddeld 30 is en dat is alles een beetje berekenen. En je moet leren wat met buffers vormen. Maar die 20 cent, dat wil net zeggen, we laten. Ik heb een tijdje gewoon amper 30. En de grote fabriek werd 90% onleverd. Dat zit altijd nog wel allemaal boven het kwartje. Oké. Nou, maar nu ben we in Friesland. En Dijksma zei het met grondgebonden. Nou, je kent het dan aan die boeren er in het noorden kwijt. Maar dat kent net iedereen. Dus de hele melkproductie in Friesland gaat hier heug 20 tot 30% omhoog. Toch? Over het hele land, jongen. Nee, over Friesland, jongen. Nou, in Friesland, daar je ook net in. Ik denk dat het in Friesland wel wat meer onderloopt. Want we zijn altijd wat behouden west hier in de provincie. Ja. En, 50% minimaal. Die kansen zal nog meer benut worden. Kijk, zie maar om je heen, al die stallen, die volt, die staan nog maar heel leeg. Die rijden al in de leegste versnelling, zeg maar. Maar het moet wel kennen, hè? Ja, dat ken ik wel. En hoe zijn de bank wel dat maat? Ja. Ja. Ja, dus de bank verplicht het hier om te investeren? Nou, je had even investeringen omgaan en dan mag je wel... Als ik de zin neem en je krijgt een station, dat doe ik net. Hè? Nee. De meeste net. Nee, ik snap het wel, maar daar ben ik. Die mensen van het Hal Instituut in Wageningen zeggen, nou ja, het is toch wat een gokspultje, nou de superheffing nou gaat. Ja, of de investeert of de investeert net. Dan ga je van tevoren wel een uitdacht zelf. We krijgen even over de stront. Hoe komt dat? En maar die stront afzet. Nou, het alternatief is dus veel minder jongvee aanhouden. Of het jongvee uit het boetenlaan aanhalen. Ja. Dat denk je nu gedacht niks in. Gewoon maximaal uit die koolhellen maximaal kei plaatsen. En dat jongvee dat kan wel ergens oorswijk komen. Ja. Ja, maar het is dus wel een vrije marktspul, een gokspultje. Zo van dit, zo maak ik het doen. Ja, maar dat is het hele leven, hè? Ja? Ja? Dat is het hele leven. Ja, bij u wel, ja. Ja, maar dan kan ik niks doen. En dan zeg van ik ga 100 keien, dat is... Ja, maar die niks dingen had in het hele traject net, die eerder waarschijnlijk dan meer. Hè? Nee, dat zou wij ze kennen. Dat is... Gemiddeld gingen we toen amper 40 kei. 30 jaar links is amper 40 kei gemiddeld. Nou, ja, als het nooit voortgeest en alles heel zuinig was, net een te dure vrouw neemt, net een volle band neemt, dan zoest het dat jij maar redden kennen. Ja. Ja. Maar dat geldt net voor iedereen, voor u dus net. Nee, waar wil ik wat voor te zeggen? Ja. Ja, nee. Maar nou, je bent heel willig, hè? Dan zitten van investeren. Had je hem vorig jaar de volle molken? Elk jaar hebben we de volle molken. Ja? Wat ga je betalen een strafheffing? Ja, ergens tussen de 52.000 en de 53 heel. Vlees dier. Ja, vlees Ja, dier. dat hebben we van alle oorliters ik wil betalen. Ik was mij met 3 miljoen superheffing. Of een superheffing, kwartering, quotum, leasemalken, alles mij wat in 30 jaar 3 miljoen. Hoeveel bundelen hast? 60. En was ik meer, hè? Ja, had er iets in de buurt en het ligt erop, dan
zeg ik net, nee. Je kan beter je hield in de groenstekker heten dan zou je het op de bank zetten, denk ik. En het is ook goed kijken, maar er zit geen quota meer op. Nou, dat gaat net op. Nee. Hoeveel kei hast? Nou, tussen de 90 en de 100. Ja? Er zijn boeren in Friesland die verdwaardubbelen of verdriedubbelen. Ja? Ken je dat? Als ze daar groen heeft, dan heb ik daar geen probleem mee. Nee, het is grondgebonden, hè? Nou ja, zij is die Friesland geweest en ze maakt het blauw, vind ik. Dus er komt hier geen meer melken? Nou, dat loop ik net. Ik denk dat er wel meer melken komt, ze moeten staan die er de laatste 4 jaar bij komen. Er zijn een heel soort die te investeren. Ja. Megastallen, ja. Oorsoort landbouw. Ja. Zeker oorsoort als dat je door. Ik neem dit maar agrarisch natuurbeheer, maar is het dan van jem oors als van die grote boeren? Nou, ik denk het wel. Ik denk het wezenlijk een andere manier van landbouw is. Wij kennen net mooi in die schaal en grootte die het op plakken juist. Dat kennen wij net niet mooi. In 2 beeldjes het verschil. Bij de Winia skoot de trekker het fretten te plak. Klaas Oevering broekt het heervarkje of de sneerskover. De mens van de maatschappij dat er wel verlet van is. En ik denk dat wij die behoefte invullen moeten. Ja. En dat verschilmodel moeten we gewoon. Dan kan je dan een groenfinanciering van de bank denken. En de worstzaamheid daar slaag van de zuurfabriek. En als dat goed terugrekenen is, maar het geld wat we van het beheer krijgen, dan moeten we eigenlijk weer wezen met de grootschalige landbouw. Moet ik maar één vraag horen. Wat met de boer nou doen? Wat er nou doen moet is zorgen dat er heel goed op zijn tuin past en geen grote gekke dingen doen. Zorgen dat op die eigen liedje hier, op die eigen loon, dat de milieukringloop rond heeft. En dat is binnen die ronde betenksten van milieu. Maar ik in de zin van voedselveiligheid, dat is door die product produceert van een merken die het recht om verregelt. Ik ben boer. Ja. Ik heb 100 kei. Ja. Ik ben vrijwel schuldenvrij. Ja. Geen risico nemen, gewoon het er ook in? Dat zou ik eerst eens doen, ja. Want ik denk dat de eerste 3 jaar aan hele gekke dingen gebeuren in het buitenland. Een heel soort malken van verwacht. Moet je maar afwachten. Hier in Nederland heb ik hele grote verwachtingen. Maar dat moet ik maar afwachten. Als het al gebeurt, als we samen 15 tot 20% meer malken onvoeren. Nou, momenteel is die vraag er helemaal net. Wij moeten het net verbeteren dat we hier in Nederland zouden produceren en dat we wereldvoorzienend voedsel worden. Nee, dus de stront is naar je quotum? Ja, daar komt het dan op deel. Ja. En wat wij het van hem wordt is kwaliteit. Ik kan je nooit genoeg op hameren. Kwaliteit, onderscheiden in de merk en de producten leveren die het vregen worden. Ja. Stront bepaalt de hoeveelheid melken? Het aantal stiks vee, de intensiteit, die is eigenlijk bepalend voor de toekomst. Omdat alleen nog stront nemen, dat biedt mij wat te kwatter aan de bocht. Maar de milieukringloop, en daar is stront een onderdeel van, die bepaalt de toekomst. Is een gokspultje wat er nu komt? Ja, is het. Er is geen gemeenschappelijk zuivelbeleid meer. Er zijn nog geen instrumenten aangenomen terug de Europese Unie. Waar je ingrijpen kunnen als het de verkeerde kant op gaat. Dus ze wegen wel heel wat. Er zal een type boer ontstaan, heel modern, strak leiden bedrijven, heel efficiënt. Er zijn boeren blijven die door een soort onnatuur. Nou, en daar zit nog een groep achterom. Die hobbelen eruit uit. Je krijgt eigenlijk 2 verschillende soorten landbouw. Ja. Denk ik. Ja. De grootschalige landbouw en de landbouw die meer op kwaliteit van alles eigenlijk. Van het landschap en de richting is. Ja. Maar er is iemand denkt dat het kent. Want je bent together. Ja. Ja. Oors goed net. Nou, wat ik personeel wel. Jawel, maar oors goed net. Nou, dat hier wel moeilijker worden. Ja. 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 Dan heet een slagje lichter worden. Ja. Ik wil net dat, dat er nou 1 keer al de raarste soort molken wordt. Kijk wat ik zei, je moet al wel betellen worden. En hier zet ik nog een deel mooie arbeid. En dan stik ik maar bij de stal en we zilt het. En sommigen wel en sommigen net. Ja. Dat is een gokspultje? Ja, maar we zijn ondernemer, daar ben ik een beetje ondernemer voor. Ja. Dat jij er een beetje bij. Ja.
ja, dan wordt er van de zuivelindustrie natuurlijk verwacht van... wij krijgen mijn producten kwijt en die moeten de markt veroveren. Nou, en daar ben ik er ook mee bezig. Zullen we naar Campina Melk in succes. Ja, Friesland Campina. Ja, Friesland Campina, ja. De leden zelf bepalen wat ze binnen hun milieuruimte steeds maar produceren willen. De zuivelindustrie heeft, nou ik krijg een rapportje naar buiten gebracht en het is aan Jochij. Maar er zijn ook studies die in de Europese Unie, die zijn in december gepresenteerd. En daar gaat inderdaad, iedereen gaat erop vooruit, behalve de boeren. Het aantal boeren dat daalt dramatisch. En dat heeft gewoon grote gevolgen. Je moet wel rekening houden dat in Europa wij 10% exporteren. En daar hebben we zeker als Nederland en Friesland wel afhankelijk van binnen. En we kunnen goed, want we hebben een hele goede marketing. We hebben hartstikke beste kwaliteit. Hè. In China wel Zoirus, babymelk en je het maar op. Ja. Dus we kunnen hartstikke goed concurreren op de wereldmerken. Maar ja, je produceert net meer zozeer voor de Europese merk, maar dat moet niet. Ja. Maar voor de toekomst ziet dat er hartstikke best uit. Want er komen steeds meer mensen in de wereld en die heb ik steeds meer te besteden. Dus de groei naar dierlijke eiwitten die groeit ontzettend snel. En daar kunnen wij als productie nog net eens onvoldaan. We zijn er van uitzoeken dat we melk goed op een wereldmerk verkopen kunnen. Omdat er de komende jaren met de groeiende wereldbevolking, met de groeiende koopkracht in vooral Afrika en Azië, dat er meer vraag komt dan dat er aanbod is. Dus wij hebben er een soort vertrouwen in dat we die melk tradieren en heel goed uitzetten kunnen. Dus ziet er van kijken, maar het is een gokspultje. Of investeren of niks aan. Ja. Oh. Ja. Klopt dat? Nou, dat kan ik wel inkomen, ja. Ja, maar dat is toch vreemd? Nou, dat is gewoon het jij bij de business. Het hele zakenleven is eigenlijk. Ja, maar dat ben je net wend. Je bent altijd door Europa heen. Ja. Alle mogelijke gegarandeerd op. Ja. Nou, die tijd hebben we gehad. Ja. En de goede ondernemers die komen nou bovendromen. Nou, naar jij als vroeger. Ja. En als je ook gewoon ergens goed in bent, dan kan je goed bij een grote schaal boordje, maar kan je goed bij een kwalitatief hoogwaardige boordje. En beide ondernemers die zal draaien als ze goed genoeg zijn. Ja. Denk in mijn beleving. Ja. Wat ik je nou 3 weg op. Ja. Sla je me dan op de schouder en zeggen van we beginnen de leak? Ja. Oh, dat kan wel altijd doen. Of het net leek had jouw regeltaai, hè? Zo mogelijk ben ik net. Nee. Maar hier gaan we op inzetten en dan worden hier dat je 3 jaar in zijn heen van dat die stal. Dan, dat hele traject, dat Safir is alles goed voor ons. Ja, nou is maar we moeten nog wel wat gebeuren trouwens. Ja, de vergunning gaat zien denk natuurlijk, maar dan maakt er wel weer maatje. En nou maakt die kei, die moet even gas aan, die moet alle naar de productie met een trein omheen. En nou, dat voer, daar moet nog wel wat extra bij, alleen dat gas, dat meldt ik van geen meter. Dus daar komt nog wel wat beschermd. En er komen hier een hele uitdaging om te zien wat er al gebeurt. Want in feite hebben we 30 jaar lang remje maken en nou maakt dat vrije loop. En dat is gelijk als een gevangene die loskomt, wordt dat die. Hè? Ja, en die eten die. Ja, en je weet net precies wat het al je doet. Dat is, Het komt er even, het komt er wel op om. Maar ik denk hoe 3 hier de helft minder jongvee en de stal hartstikke vol. Dat denk ik even.